Welkom, leuk dat je kijkt naar een gloednieuwe vlog van Klaas. Vandaag gaan we het hebben over deze lens, de 85mm 1.2 van Canon. En deze lens kost 2000 euro. Ik vind het echt helemaal niks. Ik ben er echt niet blij mee. De 85mm was altijd een beetje mijn natte droom qua lenzen. Het zou dé portretlens moeten zijn met een super mooi bokeh, super scherp. Een beetje de heilige graal de lenzen. Ik zal hem even laten zien. Hier zit hij in de doos. Dit is hem. Ja, van de buitenkant ziet de lens er super gaaf uit. Het is een imponerende lens om te zien. Het is een hele grote lensopening. Ziet er gaaf uit op je camera. Nou, ik heb hem nu 4 weken in mijn bezit. En ik ben er echt niet blij mee. Deze lens gaat terug naar de winkel. Ik kan er gewoon helemaal niks mee. Ik heb mezelf een maand tijd gegeven om ermee te spelen. Om aan de lens te wennen. Elke lens moet je aan wennen. Nou, ik heb wel wat vooruitgang erin geboekt. Ik heb hem gekalibreerd. Ik heb gekeken of het scherpstoppunt op de juiste plek zit. Nou, dat is wel het geval. Het is sowieso een moeilijke lens om mee te werken. Omdat hij zoveel bokeh heeft. Heb je misschien maar een paar millimeter scherp je foto. Dus het is ook heel moeilijk om precies op dat juiste punt scherp te stellen. Ik heb de 70-200 2.8 type 2 IS heb ik ook. Die lens is altijd scherp. Ik kan erop vertrouwen. Ik hoef niet mee bezig te zijn of de lens scherp is of niet. Deze lens is echt bijna nooit scherp. Op een maximale lensopening van 1.2 is de lens super zacht, niet scherp genoeg, heeft super veel last van chromatische aberratie. Dat zijn de magenta of groene lijnen die in je foto's ontstaan. Als ik een klus doe, heb ik super veel werk om de chromatische aberratie te verwijderen. De lens stelt super slordig scherp. Misschien maar de helft van de foto's waarin ik scherp stel zijn echt scherp. Wat ook nog belangrijk is om te weten, de lens stelt super traag scherp. Ik denk misschien wel 4 keer zo langzaam als mijn 70-200. Daardoor mis je wel momenten. Maar goed, als hij dan wel haarscherp is, kan ik daarmee leven. Maar deze lens is niet scherp. Dit ben ik gewoon echt niet gewend van een lens van Canon. Dit is een lens van 2000 euro. Daar verwacht je toch echt anders van. Nou, dit is een prime lens, dus geen zoom lens. Prime lenzen horen scherper te zijn dan een zoom lens. Toch is mijn 70-200 veel scherper dan deze lens. Ook op maximaal diafragma opening van 2.8. 24-105 heb ik ook van Canon. Is ook veel scherper. Daar film ik nu trouwens mee. Dit is ook een beetje een vreemd systeem met scherpstellen. Want de focusring is gekoppeld aan een motor. Dus je stelt nooit handmatig scherp. Maar het gaat altijd met behulp van een motortje. Dit zou de heilige lens der lenzen zijn qua portretfotografie. Hij mag rechtstreeks terug naar de winkel. Ik ben er echt niet blij mee. Zit je zelf te denken om deze lens te kopen? Doe het niet. Ik raad het je echt af. Het is gewoon 3 keer niks. Je kan beter de 70-200 kopen. Dan weet je zeker dat hij scherp is op 2.8. Ik ga kijken of ik hem kan inruilen voor de Sigma 1.4. De art versie. Die schijnt super scherp te zijn. Ook op 1.4. Nou, dan mis ik een stop. De lens is ook iets goedkoper. Maar hij schijnt scherp te zijn. Hij stelt sneller scherp. Dus ik ga over naar de Sigma 1.4. Ik ga kijken of dat wat is. De 85mm Sigma 1.4. Ik hoop dat ik hem nog kan inruilen, want ik ben 2 weken over tijd. Ik hoop dat ze er niet moeilijk over doen. Je hebt ook gewoon tijd nodig om aan zo'n lens te wennen. De inruiltermijn is eigenlijk 2 weken. In 2 weken tijd kan je eigenlijk niet beoordelen of de lens goed is. Want je moet er gewoon ontzettend aan wennen. Helemaal zo'n lens als deze, 85mm. Ik ga nu naar Camera Express. Ik hoop dat het gaat lukken. Rechtstreeks terug naar de winkel. Deze lens is bagger. Niet kopen dus. Dank voor het kijken en tot volgende vlog.